mooi. We gaan los. Joop, een mooi stuk muziek over deze damesrubriek. Meer strijden toen ze meesken kwamen touw op het concoursie Piek bij Garib. Een protte pracht en praal en vanzelfs traditie. De organisatie is wies maar de opkomst en het verin van het weekend. Al balen ze de wol van dat er dit hier geen Nederlands kampioenschap in Garib verrieden worden kan. Er zijn zoveel concoursen, dus we hebben een aantal kampioenschappen. Dat wordt per toerbeurt verdeeld. En wij lezen nog redelijk vooraan in het seizoen. Dus de kans dat je een groot kampioenschap is wat minder. Maar goed, wij zijn mee aan de slag om hier toch een nationaal kampioenschap binnen te halen. Dat het dit hier geen NK weer, liek het voor het publiek liek wel net uit te maatje. De Pesiekers geniet je volop van de verschillende disciplines. Daarbij waren ze bij het onderdeel Fries Gras Tuurginder echt nog verrast, want net een van de favorieten, maar Jan van de Hugten, maar als rieder Gaatse Bosma, die er maar de winst van trog. Een opstekker van Bosma. Ja, dit is gewoon een uitdaging en daar begin je gewoon en je wil je best doen en je wil graag winnen, maar je weet nooit dat het lukt. En de laatste trainingen dat ging gewoon heel goed en ja, dit weer het resultaat, gewoon fantastisch.